het allermooiste wat die heb ik het meeste herinnering aan. Als je nou kijkt, zeg maar, hier is nog met een cd steeds voor de helje. Zo zagen we er toen zo uit. Dikke snor. Dat is een hele oude foto van je? Daar was ik een jaar of 13, dan begon ik met gitaarles. Dat is echt het begin? Dat was het allerbegin, ja. Echt een beetje de galerij dit, hè? Ja, dit is echt... toen was ik 16. Met de gitaar. Mijn allereerste bandje. Dat is toch wel heel uniek. Nou, dit was Piece of Cake, dat bandje met z'n vieren. Waar Gea voor het eerst bij zat, zo zagen we eruit toen we een jaar of 18, 19 waren. Daar was ik zwanger van de eerste. Nou, iets ouder, zeker 20. 20 ongeveer. De ene die heeft een plakboek. En we hebben een plakboek van onze bruiloft en een plakboek, zeg maar, van de kinderen. Maar voor de rest... plak je alles op de muur. Lucas en Gea, al ruim 25 jaar samen bezig in de muziekwereld. Lucas zelfs al 35. Bijna, ja. Je hebt al een heel muzikaal leven achter je. Ja, dat kun je wel zeggen, ja. Ik ben met 15 jaar begonnen. Hoe is het ooit begonnen? Was je al een muzikaal ventje? Als klein Lucasje? Ja, dat denk ik wel. Want ik was in het begin, toen ik jaren 15 was, of 13 was het eigenlijk. 13 ben ik begonnen met gitaarles. En dat was eigenlijk meer nog meer verplicht thuis. En mijn vader die speelde ook in een bandje. En die wou graag dat ik een drummer werd. En na veel gezeur. Ik zei, nou ja, als ik dan toch wat moet, dan doe maar een gitaar. Dan lijkt me dan nog wel leuk. Dus, maar na 2 jaar had ik de smaak zo te pakken. En toen ben ik gelijk in een bandje beland. En wat voor bandje was dat? Esperando's. Een bekende piratenband, hè? Bestaan nog, ja. Vooral in Noord-Nederland heel bekend. Ja. Hoe kijk je terug op die tijd met de Esperando's? Ja, humor, hè. Ja, veel humor. Ja, veel lachen. En echt veel dingen meegemaakt. Goede leerschool geweest ook? Ja, ook wel. Maar vooral voor verkeerde dingen. Nee, maar dat was wel echt een mooie tijd. Alleen op een gegeven moment dan groei je wat door en dan wil je wat meer. Hè? En dan ook in de muziek, je wil de graad wat hoger leggen, zeg maar. En toen ben ik ermee gestopt. Toen heb ik andere jongens gezocht. En toen kwam ik Gea tegen inmiddels. Toen kwam Gea in beeld. Iedere dag ga ik vol goede moed. Binnen deuren, dus ik ga je goed. Nog een glimlach en kus en dan moet ik je weer verlaten. Maar ik ken de gedachten van jou. Ook al weet je, ik kom toch weer gauw. Maar je ogen die vragen, hoe lang blijft u mij nog trouw? En steeds weer huil je, dat ik je vraag. Jij zegt niet wat je voelt, maar je denkt we zijn niet meer samen. Ja, dat doet je bij. En steeds weer denk je, hij heeft een ander. Dat ik jou niet meer zie, niet meer wil en niet meer vertrouw. Maar geloof me nou, alleen van jou. Kijk je stil voor je heen en je bent met de kinderen alleen. Jij doet zelf van mijn werk en je zegt dat ik gauw zal komen. Ik bel op, het is op wat over 8. Dus de kinderen van mij goeie nacht. Dan ben jij zo dat dit en ik weet dat je op me wacht. En steeds weer huil je, dat ik je vraag. Jij zegt niet wat je voelt, maar je denkt we zijn niet meer samen. Ja, dat doet je bij. En steeds weer denk je, hij heeft een ander. Dat ik jou niet meer zie, niet meer wil en niet meer vertrouw. Maar geloof me nou, ik hou alleen van jou. Ik kom thuis en ik zie je ben blij. Want je kunt hele praten met mij. Maar helaas, ik ben moe, kan dan net ook in man moet slapen. Je praat me door, maar ik luister niet meer. Het geloof me mij dat is zeer.
Ik ga slapen, maar jij laat je om en je piekert mee. En steeds weer huil je, en dan zie ik je verhalen. Jij zegt niet wat je voelt, maar je denkt we zijn niet meer samen. Ja, dat doet je pijn. En steeds weer denk je, hij heeft een ander. En dat ik jou niet meer zie, niet meer wil, niet meer vertrouw. Maar geloof me nou, alleen van jou. Steeds weer huil je, en dan zie ik je verhalen. Jij zegt niet wat je voelt, maar je denkt we zijn niet meer samen. Ja, dat doet je pijn. En steeds weer denk je, hij heeft een ander. Dat ik jou niet meer zie, niet meer wil en niet meer vertrouw. Maar geloof me nou, alleen van jou. Maar geloof me nou, alleen van jou. Maar geloof me nou, alleen van jou. Hoe was dat bij jou, Gea? Was je ook al muzikaal actief van kinds af aan? Nou ja, gewoon een beetje met blokfluit begonnen. En, later De verplichte blokfluit vroeger? In de klarinet. Ik heb met een trommeltje gelopen in zo'n drumband. Dus eigenlijk was ik wel een beetje bezig, maar niet op zanggebied. Alleen toen zijn we bij elkaar gekomen en we zijn gaan samenwonen. En toen Lucas naar het werk was, ging ik stiekem aan het oefenen met zang. Nou, we wonen in een nieuwbouw in het begin. En we hadden 1 kamer gewoon als instrumentenkamer, zeg maar. Zonder drumstel en basgitaar. En ik had heel veel gitaren op dat moment. En Gea die stond in installatie. En op een gegeven moment zei Gea van ja, ik ben overdag een beetje aan het oefenen. Nou, ik zei laat het horen. En toen ben ik eigenlijk op het idee gekomen, zeg maar, om Gea bij de band te betrekken waar ik bij zat. Het eerste optreden was in een kroegje hè, in het Musselkanaal. Ja, ja. Ik achter de drums, Lucas met het keyboard. Ja. Wel grappig. Die mensen van die kroeg zeiden van wij gunnen jullie dat jullie kunnen oefenen. En de eerste try-out, kom maar bij ons. Dus dat was heel spannend. Ja, we hadden een 4-mansorkest en dat was gewoon een beetje ernaast, zeg maar. Ook met z'n tweeën. Maar het 4-mansorkest was toch wel de hoofdmoot. Dat was een piece of cake. Piece of cake. En dan deden we ook wel leuke klusjes mee. En dat hebben we 5 jaar gedaan. En na 5 jaar kwam dat nummer Steeds weer huil je op de prop. En ja, toen hebben we de band maar vaarwel gezegd. We hebben een klein poosje met z'n tweeën zijn we weg geweest onder de naam Trent, Duo Trent. En toen werden we gevraagd om dat liedje Steeds weer huil je opnieuw op de plaat te zetten in een eigen jasje. Hè, en ook met het keyboard, zeg maar, die je toen destijds had. En ja, dat sloeg in één keer aan. En het is op een verzamelalbum gekomen. Ook, ja, het had eigenlijk beter een single kunnen wezen, maar het is op een verzamelalbum beland. Maar toch, het vond zijn weg. Ja, en toen was het Hek van de Dam eigenlijk. Ja, vooral in de piratenwereld, hè? Ja. Echt een begrip. Ja. Ja. En vlak daarna kwam De Waarheid. En toen met De Waarheid moesten we ook helemaal tot onder in Limburg, zeg maar. En toen kwamen we overal eigenlijk. Je lach valt me zwaar, je woord is niet waar. Je hoeft niets te zeggen, niets meer overleggen, het is me nu klaar. Zeg de waarheid nu maar, als je weg wilt geen bezwaar. Want ik voel het al zo lang, jij hebt iets met een andere. En we zullen even op. 1, 2, 3, 4. Jij hebt zijn naam en je staat zacht. En die waren voor mij zo verbloed. Onze liefde is hier doorgedoemd. Is een welkome te laat. Kom en geef me nog een kans.
altijd. Ik ben niet van zin, laat mij niet alleen. Ik wil zoveel geven en liefde voor leven, daarin zijn we één. En jouw wilde gevoel is een spel, maar niet jouw doel. Dat is niet echt houden van, zo duurt het nooit zo lang. Daar komt ie! 1, 2, 3, 4. Jij hebt zijn naam in slaap, zag ik niet. En die waarheid voor mij zoveel bloed. Onze liefde is hier door bedoeld. Is een werkelijk hart. Kom, geef me nog een kans. Want ik vraag je nog eenmaal een dans. Nee, ik wil je niet graag kwijt. En ik wil je voor altijd. Is een werkelijk het hart. Kom, geef me nog een kans. Want ik vraag je nog eenmaal een dans. Nee, ik wil je niet graag kwijt. En ik wil je voor altijd. Ik wil je niet kwijt. Ik wil jou voor altijd. Je krijgt zo'n spijt. En dat voor altijd. Nou, sommige mensen hebben een barretje in hun huis. Bij jullie is het een beetje uit de hand gelopen, zie ik wel. Ja, ja. Gewoon boven je bedrijfsloods heb je een, ja wat is het, een café hè? Ja, het is voor ons multifunctionele ruimte. Wij gebruiken het als café, maar ook als repetitieruimte. En ik ontvang de klanten hier ook. En altijd gezellig. De klanten gaan altijd later weg dan de bedoeling is. En ja, je kan wel een feestje met een man of 50 kan je hier wel houden. Een podium erin. Ja, want jullie houden wel van een feestje en het goede leven. Jawel. En deze hele straat wel trouwens. Af en toe ook dat de buren even langskomen of een stelletje vrienden. Of we hebben van de platenlabel een barbecue. Of er is altijd wel iemand die wat bedenkt. Dus nee, dat is leuk. Dit café, zeg maar, het interieur, dat werd mij zo in één keer aangeboden. En toeval wil dat ik, het komt uit Musselkanaal, uit een café, en daar kom ik namelijk weg. Ja. Daar heb ik in het verleden al heel vaak aan de bar gezeten. Deze bar? Ja, deze bar. Dus Okay. ik heb er ook niet te veel voor betaald, want ik had hem eigenlijk al betaald, vroeger. Dus, en nu staat hij hier. En ja, de cafébaas wat ik dan gekocht heb, zeg maar, die is hier ook nog een keer geweest. En die kreeg een traan in de ogen hoe ik zijn café nagebouwd had. Want het is een beetje een kopie van zijn kroegje. Door de week, 's avonds zit ik wel vrij veel hier. En vooral bij zo'n dag. 's winters wat minder. En ja, maar hier worden heel veel uurtjes doorgebracht. Dat klopt wel, ja. Ja, ook wel lekker hè, Gea, dat je nog zo'n extra ruimte hebt waar je eens eventjes, waar je hem eens even kwijt kunt als nodig is. Ik vind het niet zo erg hoor, dat hij dan hier zit. Ja, ik ben veel met muziek bezig. Er komt geen bier aan de pas of zo hoor. Ik zit veel in huis met mijn hondjes. Maar het is hier tegelijkertijd, het is een hartstikke leuk café is het, maar als ik hier zo eens een beetje rondloop, het is ook een beetje een Lucas en Gea museum hè? Ja. Want jullie hele leven hangt hier een beetje aan de muur. Ja, klopt. Ja. Foto's ook van andere artiesten, cd-presentatie, dingetjes, En, posters. evenementen. En dit is het pronkstuk van het Lucas en Gea museum. Nou, dit is een oud beestje. Daar heb ik de eerste 4 albums mee gemaakt met dit apparaat. En mijn naam staat er ook nog in. Stijl Lucas. Grappig maar. Maar dit is... Hij doet het ook nog? Ja. Dus hier heb je hits op gecomponeerd. Ja, als je dan bekijkt, zeg maar, dat... Kijk. De bekende intro. Ja. Dat begon zo, hè?
heeft hij wel een soort van ereplekje, omdat het hier allemaal echt mee begonnen is. Ja, en ik maak af en toe wel een fout. Zoveel speel ik nog. Dus, maar hij blijft. Hij was de eerste. Het is jullie echt een beetje overkomen. Ja. Het is allemaal in 1 jaar, ging het zo snel. Dat, dan weet je niet wat je overkomt. Je hebt een boekingbureau en je hebt een chauffeur en je rijdt je overal heen. Ja, en in het begin vind je het allemaal geweldig. Dan denk je van wauw, weet je wel. Maar ja, dan als je dan zo hard loopt en het sloopt je helemaal. Dus we hebben dat een jaar of 2, 3 gedaan. Met 300 optredens in 1 jaar. En van 2000 tot 2003. En toen hebben we ook gezegd van nou, we gaan een overleg met het boekingbureau. We gaan de optredens halveren. Want ik had ook nog een baan daarnaast. Ja, hou je... Steeds, hè? Je werkt bij de gemeente. Oh, hou je het vol. Dus op een gegeven moment toen, ik zag niet meer zitten, zeg maar. Puur dat ik oververmoeid werd, weet je wel. Het puur dat je hebt op een gegeven moment de kracht niet meer. En dan moet je 's morgens weer naar het werk en je hebt de hele dag gewerkt. En ik had wel vrijdagmiddag, zeg maar, dan kwam ik om 4:05 thuis. Ik was om 4 uur vrij en ik woonde nog vlak bij het werk. Ik was om 4:05 thuis en om 4:30, zeg maar, stond de chauffeur op. Dan moest ik kleren pakken, douchen en ik zeg, dat is gewoon gekwerk eigenlijk. Het was alleen maar racen. Ik weet nog, ik vergeet nooit weer, we hadden één avond, hadden we zoveel optredens. En de chauffeur die was ook vermoeid en hebben we gewoon, toen is er, we hadden 4 optredens volgens mij. En toen is hij van de tweede naar de derde gereden. Of van de tweede naar de vierde gereden. En dan heeft hij de derde, die was ook allemaal in. En wij zaten achterin zo van als zombies, zeg maar, van, weet je wel.
En we waren bij het vierde optreden. En toen belde natuurlijk het boekingbureau, waar blijven jullie? En dan was hij zo, gewoon in de stress, in de haast. Van de tweede naar de vierde klus erheen. En de derde, het land zat te wachten. En we konden ook niet weer terug. Is later wel allemaal weer goed gemaakt? Jawel. Dat wel. Chaos toen. En dan dacht ik op eens, och jongen, doe maar een beetje rustig aan. Maar dan je maakt fouten dan. Hè? Ja, we hebben vooral gedaan voor de kinderen. Hè? De kinderen waren toen eerst een paar jaar oud. Kijk, en dan op een gegeven moment worden ze een beetje mondig. En dan nemen ze een beetje meer, moeten jullie alweer weg, weet je wel. En dan denk je ook van, waar doe je het voor? Dus en destijds vooral om de kinderen wat een stapje terug gedaan. Net dat kleine beetje meer, dat ben jij. Wat een ander niet kan geven, dat geef jij. Nooit zal ik je laten gaan, zie een ander niet meer staan. Ik wil alleen met jou door het leven gaan. Ik ben verliefd tot over mijn oren. Heb mijn hart voor altijd verloren. Jij bent mijn zon, mijn ster, mijn geluk. Nee, mijn leven kan met jou niet meer stuk. Ik ruik je geur, hoor je stem, kijk in je ogen. Nee, dit is toch echt niet gelogen. Als een blok ben ik gevallen voor jou. Jij bent voor mij de allermooiste vrouw. Net dat kleine beetje meer, dat ben jij. Wat een ander niet kan geven, dat geef jij. Nooit zal ik je laten gaan, zie een ander niet meer staan. Ik wil alleen met jou door het leven gaan. Kleine beetje meer, dat ben jij. Wat een ander niet kan geven, dat geef jij. Nooit zal ik je laten gaan, zie een ander niet meer staan. Ik wil alleen met jou door het leven gaan. Net dat kleine beetje meer, dat ben jij. Wat een ander niet kan geven, dat geef jij. Nooit zal ik je laten gaan, zie een ander niet meer staan. Ik wil alleen met jou door het leven gaan. Ik wil alleen met jou door het leven gaan. Jullie doen alles zelf, jullie hebben alles in eigen hand. Ja. Dus jullie zijn niet alleen artiest, maar ook nog wel een beetje ondernemer, zakenlui. Moet je dan ook zijn? We hebben al vanaf 2003 een eigen platenlabel. Dus alle nummers die we uitbrengen worden door onszelf gefinancierd. Dus we hebben een evenementenbureau. En we doen de distributie zelf. Ja, eigenlijk doen we alles zelf. Dus, Komt dat ook een beetje door de crisis in de muziekwereld, dat je een beetje gedwongen wordt om het zelf te doen? Nou, we doen zelf de boekingen weer sinds een paar jaar. En dat is wel een beetje door de crisis ontstaan. Want je hebt natuurlijk, een bureau heeft natuurlijk niet één artiest, die heeft een heleboel. Dus op een gegeven moment, zeg maar, als er minder werk komt, dan heb je gauw deeltjes en allerlei dingetjes. Ja, en dan op een gegeven moment dan kun je beter zelf doen. Wij hebben het geluk dat wij al heel lang meedraaien en dat wij te boek staan als eerlijke mensen. Gewone mensen, eerlijke mensen. En daar doen mensen graag zaken mee. Dan weten ze, van ons weten ze gewoon, als ze ons bellen en dan zeggen, nou, van een zo laat tot zo laat willen we graag dit en dit, dan staan we erop. En dan komt er piekfijn voor elkaar. Nou, dit is de loods onder het café.
En dit is meer het zakelijke gedeelte, zie ik wel. Ja, Het magazijn, zeg maar. Dit is de platenmaatschappij, of hoe je het maar noemen wil. Het meeste staat onder in de kelder in het huis. Maar het gangbare spul zeg maar, staat hier en dan ben ik vaak even bezig met bestellingen. Ik heb hier alles bij de hand. De bestellingen, een verzamelde cd en ik heb wat dvd's. En dan Mexico en dan pak ik me daarin. En dan verstuur je de pakjes door heel Nederland. Ja, de distributie doen we ook zelf per 1 januari. En dat gaat goed. Ben je veel tijd aan kwijt? Ja, toch wel. Ja. Maar dat is wel leuk, want dan weet je ook precies waar het heen gaat allemaal. En als je dit hier allemaal zo ziet liggen, al die cd's met je eigen gezicht op de voorkant. Ja. Denk je dan af en toe wel eens van, goh, best al een imposant oeuvre opgebouwd? Ja, we hebben best wel veel uitgebracht aan albums en vooral singles natuurlijk. Maar er staat al heel wat. Zijn bijna dag en nacht tezamen. En vraag me niet, als jij er niet bent, hoe het met me gaat. Waar jij ook bent, daar ben ik ook. Omdat ik je graag mag, nee zonder jou kan ik geen dag. Ik hou steeds meer van jou. Jij bent mijn hele leven. Blijf altijd liefde geven. Jij hoort bij mij. Ik hou steeds meer van jou. Altijd in mijn gedachten. Alle dagen en alle nachten. Hou ik van jou. Nu voor ons nog altijd zomer. De zon die schijnt op ons klein geluk. Ik wilde nooit de hele wereld. Ik wou alleen maar jou, heb daarvan gedroomd. Nu ben jij bij mij. Ik hou steeds meer van jou. Jij bent mijn hele leven. Blijf altijd liefde geven. Jij hoort bij mij. Ik hou steeds meer van jou. Altijd in mijn gedachten. Alle dagen en alle nachten. Hou ik van jou. Je lacht naar mij en zie dan hoe je straalt. Dat maakt me heel erg blij. En blijf zoals je bent, je hele leven. Ik hou steeds meer van jou. Jij bent mijn hele leven. Blijf altijd liefde geven. Jij hoort bij mij. Ik hou steeds meer van jou. Altijd in mijn gedachten. Alle dagen en alle nachten. Hou ik van jou. Wat zijn nou bijzondere optredens die je bijgebleven zijn? Ja, we hebben voor het eerst op Eurosonic gestaan. Een rockfestival, ja. Met hele harde, ingewikkelde gitaarmuziek. Ja. En daar staan jullie dan ineens. We kwamen binnen en ik denk, wow, wat is dit? We hadden ooit een keer een optreden gedaan in het voorprogramma van Rammstein.
op de Zwarte Cross. Ook nog. Dat was al heel indrukwekkend. En dat vergeet je natuurlijk nooit weer, want Benny Joling stond achter de coulissen en die riep nog van... als je met bier gooien, stobbeliem. Ja. Dus dat was wel mooi en er werd ook niet meer bier gegooid, maar dit was nog wel even anders wat. Lowlands hebben we gestaan. Ja, Lowlands in het begin. Maar dit was gewoon heel heftig. En dan denk je van, god, hoe zal ze reageren? Maar... Vorig jaar voor het eerst Nacht van Winschoten ook. Als evenement. Dat vond ik ook Georganiseerd. Ja. Ja. Dus... Ja, dat was een heel mooi verhaal. Jarenlang achter elkaar, zeg maar. Zolang wij hier in deze regio wonen. Nacht van Winschoten is al jarenlang op het grote Marktplein. Dat is een pop-evenement, zeg maar. Rock en top 40. En wij hebben voor het eerst vorig jaar een Hollands podium, Hollands plein, op een plein daarnaast hebben we neergezet. En dat was een hele grote concurrent voor het Marktplein. En dan zie je toch weer dat mensen, zeg maar, van gezelligheid houden en dat ze toch op een gegeven moment toch weer naar dat Hollandstalige trekken. En, ja, dat kan je wel zeggen, maar de Hollandstalige is een beetje geweest en is een beetje over de top. Nee hoor. De praktijk is anders. Ja, de praktijk is dan weer anders. Ja, dat is misschien wel per regio wel verschillend. Maar in deze regio, dan kan je dat best, als je een Hollandstalig evenement hebt, dan komt het allemaal goed. Dat is op zich wel bijzonder, hè? Je zegt dan net Eurosonic in Groningen, waar allemaal serieuze muziekliefhebbers rondlopen. Dan komen jullie daar met je gezellige Nederlandstalige muziek en stiekem kent iedereen die liedjes. Ja, daar zei de man ook, wel iemand van een bekend dagblad, zeg maar, die was er ook en die maakte aantekening. En die zei, ze zong alles mee. Dat heb ik gezien, zei hij. Ja, ik ken dat, hè. Geweldig, dat is wel mooi. Ja. Heb je daar een verklaring voor? Ja, ik denk dat stiekem houden mensen toch wel een beetje van de volkse muziek, denk ik. En ze komen er niet vooruit, alleen als ze een potje bier hebben, dan... Maar iedereen heeft zijn eigen smaak muziek. Alleen als je feest wil, dan zit je in Hollandstalig, vind ik. Een van de dingetjes dat we stonden in Brabant op het carnaval, op het carnaval. En we kwamen net van het podium af en er stond er iemand die stond voor me. Hij zei, en wanneer komt die Lucas en ga je nou dan? Ik kwam net van het podium af, ik denk. Ik zei, we nemen er nog heen. Wel, ja, dan denk je bij jezelf, nou ja, die heeft van de hele wereld niks meegekregen. Maar dat is feest. Hoppa. En wat was dat met die bruiloft, Gea? Nou, er was een bruidspaar en er waren een familie, man en vrouw, familie. En die gingen ons nummer zingen, zogenaamd, playbacken. Alleen, wij stonden achter de coulissen. En wij zongen echt dat nummer. Zonder dat zij het wisten? Ja, zonder dat zij het wisten. En na een paar regels kwamen we de zaal ingelopen. Nou, en ze waren aan het huilen met z'n tweeën. Nou, dat is zo ontroerend, dat vergeet je nooit weer. Dat zijn wel de momenten die het allemaal heel erg de moeite waard maken. Ja, absoluut. Toen ik voor het eerst in jouw mooie ogen keek. Mijn hart raakte van slag, ik voelde dat het voor jou helemaal bezweek. Je lippen zo rood als een glas rode wijn. Jouw lichaam zo zacht als satijn. Op de diezelfde dag heb ik jou niet gehad, toen naar huis gebracht. Ik kreeg de eerste kus van jou in de maneschijn. Mijn leven kreeg meteen een andere kleur en kon iets mooier zijn. Toen je zei ik hou van jou, met twee verdriet en pijn.
Bestaat er zoiets als de Lucas en Gea sound, het Lucas en Gea geluid? Ja, denk ik. Wat is het geheim van jullie liedjes, van jullie muziek? Ja, de warmte. En onze stemmen passen gewoon heel erg goed bij elkaar. Ja. Ja, dat heb ik ook, als ik op het werk kom of waar dan ook. Hebben jullie een nieuwe single? Ik zeg, ja, ik heb hem gehoord. Ja, dat hoor je gelijk. Als er een nieuwe single uit is, dan is het op de radio en mensen dan maar, hey, Lucas en Gea. We hebben gewoon 2 aparte stemmen. Ja, dat hoef je nooit. Wij klinken niet als... Ja, dat is wel mooi, van één kant. Wat is het allermooiste van het artiest zijn voor jou? Voor mijzelf vind ik het nog niet eens, zeg maar, het optreden zelf. Ik vind het werk achter de schermen nog net zo mooi als op het podium. Het proces van de muziek. Hoe een liedje tot stand komt, van de eerste drumnoot, zeg maar, tot de laatste zangpartij. Dat vind ik geweldig. En als alles gemixt is, dat je... Nou, we doen alle nummers die wij uitbrengen, doen we de eindmix, zijn we zelf verantwoordelijk voor. Samen met de studio, zeg maar. En als het dan klaar is, zeg je van, yes. Dus elke keer weer een mooi gevoel als er dan weer zo'n liedje klaar is? Ja. We hebben nu ongeveer 200 nummers gemaakt en dat is wel heel divers. Van echte smartlab, zeg maar, van de nummers als Dorp en de Rivier. Nou, dat is echt een smartlab. Er zijn al heel veel chanticoren die dat liedje zingen. En Vlinder, daar is dan een beetje de nederpopkant, zeg maar. En we hebben heel veel gedaan. Hebben jullie allebei zo'n brede smaak dat je alles leuk vindt? Ja, jawel. Maar vooral de country vinden we beide erg leuk. En hoe werken jullie aan je muziek? Hoe ontstaan jullie liedjes? Ja, we hebben toch wel behoorlijk veel tekstschrijvers die voor ons schrijven. En die wel een klein beetje weten, zeg maar, wat wij graag opnemen. Dus af en toe krijgen we weer een aantal demo's weer. Ja, af en toe. Dat gaat bijna dagelijks hoor. Maar meestal hebben de tekstschrijvers zelf ideeën. En dat ze een liedje naar ons toesturen, zeg maar, van wat vind je hiervan? Want op een gegeven moment ken je elkaar zo goed dat een tekstschrijver ook wel een beetje weet wat hij... Ja, maar je hebt ook wel eens een keer dat een tekstschrijver een liedje stuurt, zeg maar. Daar hadden we dan nog bij het nummer Vlinder. Dat was een beetje een nederpop-achtig liedje. En dan kregen we ook een mail van, ik heb een liedje geschreven. En er is een beetje pop. En kijk maar wat jullie ermee doen. Misschien kun je het doorsturen naar iemand anders. Misschien weet je er iemand voor. En we hebben dat liedje beluisterd. Ik zeg maar, dit is zo goed. Ik zeg, dat gaat niet de deur uit, dat blijft gewoon bij ons. Dat gaan we gewoon opnemen. Jij hebt alles in het leven wat een mens gelukkig maakt. En ik weet, je zou het zo weer overdoen. Ik lees het in je rimpels wat we hebben meegemaakt. Maar je bent nog altijd net zo mooi als toen. Ik verlang nog altijd evenveel naar jou. En ik hou nog altijd van je lach. Wees niet bang, want morgen is de lucht weer blauw. Er komt altijd weer een nieuwe dag. Je moet altijd blijven dromen van de jaren die nog komen. Pluk de dag en kijk niet achterom. Want je kunt nog zoveel geven en genieten van het leven. Kijk omhoog, want er schijnt voor jou de zon. Mij nog altijd zingen, want het zijn die kleine dingen die er in het mooie leven echt toe doen. En al zit het soms wat tegen, sta je weer eens in de regen, dan hou ik je vast en geef ik je een zoen. Ik verlang nog altijd evenveel naar jou en ik hou nog altijd van je lach. Wees niet bang, want morgen is de lucht weer blauw. Er komt altijd weer een nieuwe dag. Je moet altijd blijven dromen van de jaren die nog komen. Pluk de dag en kijk niet achterom.
je kunt nog zoveel geven en genieten van het leven. Kijk omhoog, want er schijnt voor jou de zon. Soms denk ik even terug aan die goede oude tijd. We waren nog zo jong, zo vol passie en vol vuur. Maar ik laat het los, want een herinnering die slijt. Het leven is nog steeds een avontuur. Je moet altijd blijven dromen van de jaren die nog komen. Pluk de dag en kijk niet achterom. Want je kunt nog zoveel geven en genieten van het leven. Kijk omhoog, want daar schijnt voor jou de zon. Want je kunt nog zoveel geven en genieten van het leven. Kijk omhoog, want daar schijnt voor jou de zon. Wat ook mooi is bij jullie en wat misschien een beetje voortkomt uit dat verhaal dat je daar straks vertelde, van jullie staan bekend als eerlijk, betrouwbaar. Jullie hebben ook een hele hechte fanclub. Ja, dat is wel... dat kun je wel zeggen. Echt een fanclub hebben we niet meer. Nou, we hebben nog een Vriendenclub, hoe je het ook noemen wil. Met een nieuwsbrief, zeg maar. Iedereen die krijgt gratis een nieuwsbrief die zich erop abonneert. En we houden iedereen op de hoogte wat we allemaal gaan doen. En vooral via Facebook, hè? Via Facebook is ook belangrijk, zeg maar. Maar ja, de speciale dingen gaan allemaal via de nieuwsbrief. En dat werkt perfect. Nou, ja, je hebt natuurlijk... niet door het hele land, maar je hebt natuurlijk wel hier in het noorden dat je steeds bepaalde gezichten weer terugziet. En dat is gewoon hartstikke leuk. En dat al jaren. Ja. Dat is hartstikke leuk. En we hebben dan ook, als we een nieuwe single hebben, dan hebben we altijd een partijtje. We verkopen de single nooit. En de singles gaan naar de radiostations en de singles die we over hebben, die gaan altijd naar die vaste groep, zeg maar, die dan ons achterna komen en zeggen, we hebben een nieuw singeltje, alsjeblieft. En dan deel je eruit, weet je wel. En dat kan die mensen waarderen. Die zeggen, ach ja, we reizen achter jullie aan, maar af en toe dan krijgen we wel wat. Nou, we zijn nu ergens beland, Lucas en Gea. Ja, we mogen niet precies vertellen waar we zijn. Nee, dit is Wel gezellig is het hier. zeer geheim, maar dit is een hele unieke plek. We zijn te gast bij het marathonteam en het 3 provinciën-team. Een echte ouderwetse piratenzender, hè? Echte piratenzender en we zijn live in de studio. Vinden jullie dat belangrijk, die piratenwereld? Ja, tuurlijk. Hebben jullie veel aan te danken. En daar zijn wij ook uit ontstaan. En net wat je zegt, we zijn al jaren bezig en de piraten hebben altijd onze platen ondersteund. En we zijn ook geboren, zeg maar, in het piratencircuit. Dus jullie vergeten niet waar je vandaan komt? Nee, nooit. Nee. En dat doen jullie dan zo af en toe? Dan doen jullie een rondje en dan gaan jullie de bevriende piratenstations langs? Ja. Vooral de laatste dag van het jaar, hè, met de oudjaarsdag. Dan gaan we naar de Piraten in Zandvoort langs, maar er zijn ook een aantal stations, daar komen we wat vaker. En als we dan een nieuwe cd hebben, dan nemen we dan gewoon even mee. En dat is nu? Dat is nu. Want je hebt een nieuwe verzamelaar van jullie eigen labeltje. We hebben een nieuwe verzamelaar. Het is net allemaal vers van de pers. En die gaan we even... Je moet dus wel weer gaan draaien hier natuurlijk. Ja, als ik kan. Hè? Zo. John, ik heb iets allernieuwste deel van de verzamelserie Lucas Heijer presenteren met bekende piratenartiesten. Zal ik jullie overhandigen? Mag ik jullie danken voor het exemplaar en dan gaan we hem in de eten slingen. Slingeren we hem in de eten. Hartstikke top. Amateurs en luisteraars, je luistert live naar het marathonteam 3 provincies-team op de 106.2. En Lucas en Gea hebben ons net weer even een nieuwe cd, een verzamel-cd uitgereikt. Ik zou zeggen, daar gaan we even een paar minuutjes van draaien. Ik zou zeggen, luister maar gezellig mee. Nou, DJ Arjan van het 3 provincies-team. Net de nieuwe cd van Lucas en Gea gekregen. Het is wel bijzonder, hè, dat ze nog altijd even op bezoek komen als er wat nieuws is. Ja, dat is gewoon super. Dat ze de roots niet vergeten en de piraten ook nog eigenlijk, waar het eigenlijk mee begonnen is, een warm hart toedragen als artiesten. Dat doet ons goed.
Want jullie draaien hun platen al echt vanaf het begin? Ja, vanaf het begin. Wij, de eerste cd's toen die uitkwamen, werd dat gewoon veelvuldig gedraaid. En hun eerste nummers zijn nog steeds heel populair bij de Piraten. Ja? Wat spreekt jou zo aan in de nummers van Lucas en Gea? De intentie die in de nummers zit. En ik vind vooral dat die eerste liedjes hartstikke het levenslied promoten. En nou weer een nieuwe cd, dus ik vind het knap dat ze dan ook aan ons denken als Piraat. Dus het komt een beetje van twee kanten. Zij komen bij jullie, jullie blijven de plaatjes draaien. Ja, en we blijven hun uitnodigen als wij weer iets hebben. Zo komen ze van de zomer bij ons 10-jarig bestaan. Zijn ze ook weer uitgenodigd, komen ze optreden. Dus dat vinden we geweldig. Hij heeft alleen, maar hij wil er allemaal knaken voor hebben. Wat? Allemaal knaken. Kom eens heel dicht bij me en vertel me wat het scheelt. Heb je soms geheimen die je niet graag met me deelt? Lach weer naar het leven, ook al heb je nu verdriet. Luister maar heel even naar de woorden van dit lied. Jij bent veel mooier als je lacht. Dus droog die tranen in je ogen. Je hebt al veel te lang gewacht om al die tranen weg te drogen. Want als je lacht, dan zul je zien dat de rest wel goed zal komen. Je krijgt vanzelf wat je verdient. Als je gelooft in al je dromen. Kijk, je kunt weer lachen, dus geniet er nu maar van. Droog nu al je tranen en begin van vooraf aan. Laat de zon weer schijnen en vergeet al je verdriet. En mocht de zon verdwijnen, denk dan even aan mijn lied. Jij bent veel mooier als je lacht. Dus droog die tranen in je ogen. Je hebt al veel te lang gewacht om al die tranen weg te drogen. Want als je lacht, dan zul je zien dat de rest wel goed zal komen. Je krijgt vanzelf wat je verdient. Als je gelooft in al je dromen. Jij bent veel mooier als je lacht. Dus droog die tranen in je ogen. Je hebt al veel te lang gewacht om al die tranen weg te drogen. Want als je lacht, dan zul je zien dat de rest wel goed zal komen. Je krijgt vanzelf wat je verdient. Als je gelooft in al je dromen. Je krijgt vanzelf wat je verdient. Als je gelooft in al je dromen. Nee, zonder jou kan ik geen dag. Ik hou steeds meer van jou. Jij bent mijn hele leven. Blijf altijd liefde geven. Jij hoort bij mij. Hoe zien jullie de toekomst? Ja, goed. Ja. Ja, we gaan lekker door zo. Zoals het nu gaat, dan kunnen we jaren volhouden zo. En onze zoon doet nou onze geluidstechniek. Dus Dus het gaat een beetje door naar de volgende generatie al. ja, hartstikke leuk. Onze dochter zingt. Jij hoort bij mij. Ik hou steeds meer van jou. Nou ja, er komen steeds nieuwe artiesten bij. We maken ook nog een reclame eigenlijk.
Het is gewoon heel uitgebreid geworden. Het is gewoon mond op mond en dat werkt gewoon het allerbeste. Ik bedoel, de ene die is tevreden en die... Waar neem jij je single op? Nou, het is bij LG-producties. En dan zo komt er steeds meer. En dan op een gegeven moment kijk je wel waar het strand, wat je allemaal aan kan. Maar tot nu toe zeg maar, gaat het gewoon hartstikke goed. Wat zijn er dingen waar je stiekem over fantaseert? Zo'n soort liedje zouden de mensen misschien nooit verwachten, maar zou ik toch wel eens willen maken? Wat je nu zegt, je hebt al een nederpop gemaakt, je hebt country gemaakt. Hebben jullie nog dingen op je verlanglijstje? Nee, niet echt. Net hoe het komt. Ik zou dat Oostenrijkse, zou ik eens een keer willen doen. Echte Oostenrijkse muziek. Hebben we nog niet gedaan. Ik zie Lucas kijken van, hey. Ja, nou, Dat lijkt me hartstikke leuk. Daar hebben we wel een keer over gehad. We hadden één keer aan het idee, we hadden een dorp in de rivier en Kristal der Heimat en we hadden nog een paar liedjes. Toen zeiden we van, weet je wat we gaan doen? We gaan naar Oostenrijk en dan maken we dan nog, we hebben al een special in Mexico, Turkije, Gran Canaria. En we maken nog één keer een special, maar dan gaan we op een berg staan in Oostenrijk. Dat lijkt me hartstikke leuk, maar dat is toch wel prijzig hoor, omdat we nog weer, we waren toen een grote sponsor hè, destijds. Een rode reisbureau die stond achter ons en dan moet je alle kosten zelf. Dat is toch wel een hele ingewikkelde aangelegenheid dan. Maar het is wel mooi. Jullie zullen altijd actief blijven in de muziek, op wat voor manier dan ook? Ja, we hebben 2 of 3 singles per jaar en we hebben elk jaar wel weer een liedje erbij wat gewoon wat mensen verbaast en dat je telefoontjes schrijft van wauw, wat een goed nummer. En dan denk je, ja, zet je jezelf toch weer op de kaart. En kijk, we zijn al zo lang bezig. En 15 jaar lang onder de naam Lucas en Gea. En we zijn er nog steeds. Na 11 albums en 31 singles of zoiets. Dus zolang de telefoon nog blijft gaan in jullie huis, gaan jullie lekker door? Ja. Hou ik van jou. Jongens, dankjewel. Nee man, hartstikke top. Ik vond het super gezellig. Hartstikke mooi Ja. en hartstikke bedankt. Lucas en Gea, bedankt. Dat is wel een keer, maar En veel succes met de zender. en ik zou zeggen tot in augustus bij Ja. de feestweken in Sint-Luzen. Oké. Want dan ben jullie ook weer van de partij. Nou, dingen in orde. Nou. Geweldig. Hey, veel plezier nog hè. Jongens, een goede Oké. reis. Oké. En tot, Hoi. Mooi. hoi, hoi, hoi. Elke minuut heeft zijn seconde, een herinnering, een mooi moment. Zo staan die ogenblikken in mijn gedachten geprent. Als een dagboek vol met plaatjes, ik ken ze bijna allemaal. Die bladzijden van jouw leven, met elk zijn eigen verhaal. Lees ik geluk in jouw ogen, is daar als een nieuw gedicht. In het dagboek van ons leven, vol met zorgen en plicht. Lees ik geluk in jouw ogen, zie ik even de regels niet. Die staan geschreven en gaan over ons verdriet. Als een rots in de branding, zo sterk als een kasteel. Doorstond jij zware tijden, doch jouw muren bleven heel. Ik deed wat mijn plicht was, gaf warmte tegen de kou. Een vesting voor het leven, die ik bouwde met behulp van jou. Elke steen telt een dag uit ons leven. Elke steen gebouwd met liefde als fundament. Elke steen
een nacht van nemen en van geven. Elke steen met begrip als muur van cement. Ik voel weer de zomerwind, ze geeft me koelte in de nacht. Ze laat me steeds weer opnieuw naar jou verlangen. Ik hoor muziek uit een ver café, waar ik jou toen tegenkwam. De liefde voor mij is nog nooit zo echt geweest. Zeg mij waarom, zeg mij waar je bent. Of heb je gewoon een spel gespeeld? Wow. Ben ik zo blind, of ben ik zo dom? Zie ik te laat dat dit niet gaat? Ik zou dansen op je bruiloft, niemand zou mijn tranen zien. Toen je man vroeg wie ik was, zei jij een oude vriend. Ook al is mijn hart gebroken, ik doe net alsof ik lach. Maar ik weet, ik zal je missen